2500 boetes in Zeeland voor appen op de fiets. En dan krijg je even een appje en dan wil je toch even gaan kijken. Heel verleidelijk. En de boetes zijn inmiddels al flink verhoogd. En verder in deze Zeeland nu. Schade loopt in de miljoenen. En Georgi uit Oekraïne blij met baan in telefoonzaak. Goedenavond. Fietsen met de telefoon in de hand. Het mag niet, maar het blijkt voor ons allemaal toch verleidelijk. Het is alweer 3 jaar geleden dat er een verbod werd ingevoerd. Maar inmiddels zijn er in Zeeland al bijna 2500 boetes uitgedeeld. De telefoon vasthouden op de fiets, doet u dat wel eens? Soms. Eigenlijk niet. Nee. Geen muziekje in als je naar school gaat of zo? Dat wel, maar dan wel handsfree en dan 1 oortje in, zodat ik het verkeer wel hoor. Ik zie het heel veel gebeuren. En niet alleen jongere mensen, ook ouderen die dat doen. En dan krijg je even een appje en dan wil je toch even gaan kijken. Heel verleidelijk. Hier in Goes werden de meeste boetes uitgeschreven voor het vasthouden van je telefoon op de fiets. Ruim 850. En ter vergelijking, in grotere steden zoals Middelburg en Vlissingen was het aantal flink veel lager. Volgens politieagent Edwin Fransen zou dat kunnen komen omdat er in Goes veel scholen bij elkaar in de buurt zitten. Er is een database, daar gaat de gemeente, de politie, Rijkswaterstaat, iedereen die voedt dat systeem. En dan kunnen we zien dat er veel fietsers hier bij ongevalletjes betrokken zijn. Met name in de leeftijd van 15 tot en met 20 jaar. Dus dat is ook de reden dat we dan meer bij die scholen gaan controleren. En ja goed, dan vallen er ook bekeuringen. Volgens de politie wordt er in Goes niet specifiek gesurveilleerd op het appen tijdens het fietsen. Maar worden die bonnen uitgedeeld tijdens reguliere controles in het verkeer. Soms rij je van A naar B. En dan tussendoor doe je nog even wat controles. Dit jaar werd de boete nog verhoogd van 100 naar 140 euro. En daar komen nog eens 9 euro administratiekosten bovenop. Fietsbestuurders die jonger zijn dan 16 jaar betalen overigens de helft minder. Ja, dat kan ik niet zomaar betalen. Dan zou ik bij mijn ouders aan moeten gaan kloppen. Oké, dat het duurder is, nou, ik denk dat ze het gewoon doen. Het schrikt niet genoeg af, denkt u? Ik denk niet genoeg, nee. Nou, zonde van je geld is het in ieder geval zeker. Maar wat mag nou wel en wat mag nou niet? Je mag niet met je telefoon in de hand fietsen. Dus ook al gebruik je hem niet, je mag hem niet in de hand houden. Je mag wel handsfree bellen en muziek luisteren. En als je wil navigeren, dan doe je dat met een telefoonhouder. Ik was vroeger blij als ik het huis uit was. Dan was ik niet telefonisch bereikbaar. Dus ik heb er ook zelfs geen bij me. Ja. Lekker rustig. Ja. Het is groen. Ik ga groen. Bedankt. Dank u wel, hè. Woningbouwvereniging Zeeland denkt dat haar uiteindelijke schade na de tornado in Zierikzee in de miljoenen euro's gaat lopen. Het is vandaag precies 2 weken geleden dat de tornado over Zierikzee raasde. Zeeland heeft inmiddels een nauwkeuriger beeld van de uiteindelijke schade. Volgens directeur Marco van der Wel van Zeeland zijn zo'n 300 huizen van zijn woningbouwvereniging beschadigd geraakt tijdens de tornado. Een definitief bedrag laat waarschijnlijk nog 1 of 2 maanden op zich wachten, omdat die schades nog steeds verder worden geïnventariseerd. Het schadebedrag voor inwoners met een koophuis in Zierikzee die komt alles bij elkaar uit op zo'n 850.000 euro, melden de 2 grootste verzekeraars in Zeeland, de ZLM en ook de Zeeuwse. Het gerechtshof in Den Bosch buigt zich vandaag in hoger beroep in een voorbereidende zitting opnieuw over een omvangrijke verkrachtingszaak in Vlissingen. Een nu 37-jarige Vlissinger kreeg bij de Middelburgse rechtbank 7 jaar cel opgelegd voor de verkrachting van 6 vrouwen. Maar de Vlissinger ging in hoger beroep, omdat er volgens hem geen sprake was van dwang. De vrouwen hadden volgens hem ingestemd met de hardhandige seks. En de inhoudelijke behandeling van het hoger beroep is 28 en 29 november. 15 obers kregen vandaag in Koudekerke een workshop om beter om te kunnen gaan met drukte op terrassen en in restaurants. Want bij drukte komt de gastvrijheid soms in de knel. Gastvrijheid staat centraal bij ons. We noemen het ook een workshop of eigenlijk kamp ober-ober. En binnen 4 uur hebben we de deelnemers en gaan we eigenlijk samen inzichten krijgen in waar gastvrijheid nou voor staat. De meeste deelnemers hebben al wel een idee. Altijd blijven lachen en altijd een praatje maken. Dus gewoon je openstellen,
ook al ken je de gast niet. Ik vind als je je thuis voelt en dat je gewoon een praatje kan maken met iedereen en dat je je op je gemak voelt, dat is belangrijk, ja. Toch lijken ze dit soms te vergeten als het erg druk is. Voor die situaties heeft de cursusleider de volgende tip. Vaak kan even omhoog kijken, een knikje naar een gast toe van ik kom er zo aan, kan voldoende zijn. En in die kleine dingen maak je het verschil. Basisschool De Vlieten in Wissekerken is de eerste Zeeuwse school met een echt buitenonderwijscertificaat. Dat betekent dat alle klassen minimaal 1 uur per dag buitenles krijgen. En dat gebeurt vooral in deze schooltuin. Nou, ik vind het eigenlijk best wel leuk, want zo blijven we allemaal lekker gezond. En het is ook gewoon gezellig met je klas, lekker in de natuur en in deze mooie schooltuin. De leerlingen krijgen les in allerlei vakken, dus ook Nederlands en rekenen. De school promoot het buitenonderwijs. De kinderen zijn enthousiast om buitenonderwijs te krijgen. En na een buitenles kunnen ze zich weer beter concentreren in de klas. Natuurlijk is het nu nog lekker om buitenles te krijgen, maar hoe moet dat straks in de winter? Ja, in de winter gaat het denk ik ook wel leuk worden, want de meesten verzinnen altijd wel leuke dingen. Misschien sneeuwballen of zo. En in Nederland zijn er nu 10 scholen met zo'n officieel buitenonderwijscertificaat. De gevluchte Oekraïners die in Zeeland terecht zijn gekomen proberen zo goed mogelijk hun draai te vinden. De 16-jarige Georgi heeft afleiding gevonden in de winkel van André in Zierikzee. André die komt ook oorspronkelijk uit de Oekraïne. André liet Georgi nu om telefoons te repareren. Het leven van de 16-jarige Georgi werd door de oorlog op zijn kop gezet. Via Polen wisten hij en zijn zus samen met een vriendin Schouwen-Duiveland te bereiken. Daar zag André Derzavets, Oekraïner van geboorte en eigenaar van een telefoonreparatiewinkel, wel iets in de jonge vluchteling. Hij wist nog niet heel veel van telefoons, maar hij wilde het wel heel graag leren. Dus ik had hem aangeboden van wil je ons een aantal dagjes per week komen helpen. Daar heeft hij ja tegen gezegd en nou repareert hij gewoon telefoons voor klanten. Dus dat is superleuk. Door de oorlog sloeg het gezin van Georgi uiteen. Zijn moeder is in Roemenië en zijn vader is nog steeds in het oorlogsgebied. Daarbij stilstaan is lastig. Что каждый день чувствуют те, кто остались там. Мои близкие, родные, которые там сейчас живут. Им сейчас сложно. Я и сам там был какое-то время. Но я сейчас в Нидерландах, а не там. Wij hebben daar niet over, nee. Dat is puur gewoon omdat ik hem in zijn waarde toe wil laten. Wilt hij erover hebben? Daar staan we zeker voor open. Maar ik ga daar zelf niet over beginnen omdat ik wil hem afleiden. We halen wel eens een broodje, we laten wel eens wat van de stad zien. We proberen hem zo goed mogelijk te integreren en in het bedrijf, maar ook gewoon in de Nederlandse cultuur. Dus we vertellen hem ook woordjes. We proberen het leuk voor hem te maken. Er is al genoeg negativiteit en dat willen we hier niet. Een 16-jarige die uit de oorlog komt, leeft dag voor dag. Vragen naar de toekomst zorgt voor een blokkade. В будущем я хочу... Я хочу найти... Сложный вопрос. Maar één ding weet Georgi nu wel zeker. Terug naar Oekraïne is de komende tijd uitgesloten. Школы, это медицина, это вообще, в общем, абсолютно все. Зачем мне приезжать домой, где нету крыши, и я по ночам буду смотреть на звезды? Ik hoop dat hij blijft werken, maar ik begrijp hem ook. Hij is 15 jaar, dus ik gun hem alles als hij verder wil leren en verder wil gaan in Nederland. Ja, zeker. Moet hij zeker doen. En daar ga ik hem ook bij helpen. Met een matige noordoostenwind werd het vandaag in Zeeland zo'n 23 tot 25 graden. Ja, een heerlijk begin van de eerste zomervakantieweken in sommige regio's. Ja, morgen is het bewolkt, maar tikt de thermometer de 30 graden aan. Dat is flink benauwd dus. Het blijft de dagen erna droog en zonnig, maar het wordt wel ietsje koeler. Straks krijgt u nog het uitgebreidere weerbericht na onze andere programma's. Voor nu nog een fijne maandagavond en tot morgen.